Culturu TV, Alston Sanayong op locatie. En vandaag zijn we een beetje in het zuiden, waar we een gesprek zullen hebben met niemand anders dan de man himself. We talk about a bussector, de heer Pakai. En de heer Pakai is veelzijdig. De heer Pakai kennen we zelfs van Organic Movement. De heer Pakai kennen we voor Wamasa Icon altijd op giden bushouders. De Masai Rei. Isabi toch? En eigenlijk wanneer er iets gebeurt in een sector, dan heb je iemand nodig sa is sekasani, is sekabong de ma etaki en amasa is sekabong na Pakai. We weten niet als hij, ik denk dat hij daarna zoekt papa is hij toch? Vader is. Ja, ja. En minusap, if I do moro saniera, dat zullen we even aan hem vragen. Maar met Pakai zullen we praten over een situatie in Akondre. Isabi, want we weten hij was een van de mensen ook voor 17 februari. Isabi toch de man sabi ondersteunen actie, organic movement sabi sitkong. Dus laten we even een gesprek met hem hebben om te weten van Amaisha situatie in Akondre. Want je weet wat ze zeggen. Tede maneshiwama furumoro. Dat is een soortelijk ede, maar bayama teki. De heer Pakai, welkom in ons gesprek. Fafis review. Ik groet ieder. Langa, ja, voorzies, beshimi furu na Culturu TV. Maar langa, mino bede fushi matrap taptra media wel. Dus me bar aher Culturu familie lobby binnen zowel buitenland. Want ik tak a buitenland volg me, want ik heb vaak vakantiegangers ontmoet in de stad, luchthaven, te me go te kisma of met chasma go van, hey, ben je niet die heer? Ja. Je sabi dan met tak van, ja, hey, mijn god, je doet het goed, hoort zo door. Dus vanuit Holland mis je tak sma volg me voor. Het is nog iemand terug, me go te kon gezien na Sandere. Die doro a meisje wenken pa van vraag no. Ja. Dus dan op den duur pak ik even naar mijn TV. Na mi tegen maar van takia, maar tak mijn god, we volgen je daar, Isabi Holland je volg je dus je doet het goed, ga zo door. En met Pakai zelf, ik ga rustig. En dan tak smanen chimie, Pakai de bezig, Isabi en te de bezig, ik tek ting, smanen chimie en ik kom met me no de ibel me, Isabi toch. Dat Pakai familie chimine yeri mi te tak lukuno mi de bezig is het mi bus compleet. Mi ga maar een spuitbeurt dus no de man de bezig is het in si kenki vloer zet alasan nieuw taki te anyu skoro yari op taki de passagier kan geniet, want luister if je pai i tarief je pai i rit isabi dat mi want taki ims don bong isabi to ims don comfortabel isabi toch. Dus Pakai is bezig en Pakai en Pakai otande. Ja. Pakai, hey, als ik kijk hoe je omgaat met je bus, hè? Je bus namelijk, je vrouw. Hè? Heb ik het goed, want jouw bus is een van de bussen in Suriname. Santelke kom op social media, tak, hey, a bus disi na Amoro General bus. Lukuno, moet ik je aan dus vanaf Chimboy tente gro kontok, dan je op een feri, je shisani, je apon idee pe iwango. En mina vanaf Chimboy ting isabi, mi belo bus isabi to omdat mi teke abraf mi pa isabi to mi pa na uru driver isabi to en mi belo tama bere ko nga de bus na oso en toen abe de bus na nga biggie sound. Dus afstand te mi pa bere kong badang yere amay kong en dan vanaf Chimaten temps doe na sturuf o mayo deg na bus mere da me kar mi paning isabi to dus mi tan focus net op mi gwa score en ano tak mi no tak score no bung maar uiteindelijk mi be konshi van taki seri kenessa mo go zoeken en te jullie bi score dat you go zoeken giwan sansai altijd vanaf Chimboy ting I focus tap dati dan te jullie bi score fu go focus you tap dati you must go focus you nen tapu no so you know kali bi score dat you no go focus tap sa you be wani dat I do laf en dan dat no komt sa dus mi begin wasbus, rijbus en die na die masraga dus army mi apwan bus dus awani de awel you must abi isabi to en ik zeg zolang je roko isabi to je struggle dan je shitak je doro pim doro here brucho mi no li kori je doro pim doro dus Pakai na zolang awani de dan je shitaki je op same abi dus
Maar dat nee. Nou, oké, Pakai, we gaan dus, dat was een beetje intro over je achtergrond van waar je komt en zo. Ja. Maar toen we gaan politiek, dan gaan we gelijk met de deur in huis vallen. Hoe ziet dat, want toen buschauffeurs, sabi to, want toen taximan vind grong drape voor de VP. Isabi fa asdong nanga apistori dati. Nu como taken ti de baka, isabi abede so taki ube go een actie hè en meneer chauffeur voor a bushoudersbond samen nanga unolek trekkers, unolek vergunninghouders. Ube go na AVP voor go tak bepaalde san. Abede COVID pe de heren betaki van taki demande maanden bana os een weekend bana oso en de mano ap nyangi a gezin. Ja. Toen AVP be contact dat petaki toevallig een pakket voor die voor AVP be dat en toevallig AVP betaki dat lukuno de bushouder uno gi een pakket maar de chauffeur ook gi een pakket wel. Dat zo is je de man be kopen een pakket met zo mes maar be bartak de man koop bij een pakket maar toen was er ook gezegd van dat VP beta van amogi ala de bushouder chauffeurs van pisjari de ma ben registreren en via meneer chauffeur de ma be do a registratie en lukuno te wan bon kondom taki isabito en me je geen to taki adoro so fara tak en abeshutif luku taki den buschauffeur bevinden jari papiera en het is toch goed dan if lekwa de adesso taki jullie aan tak adesso maar mi is taki jullie kip chief kondre ja recht op een pisdoti en if de buschauffeur kies een pisdoti dan na de man recht voor kisa doti isabi toch dus ik vind het goed isabi mijn versteerde buschauffeurs na a pis papiera sa defini dat nu mek de maluku awis ala san kondire aten kontranga dan nu na aten taki te euroko pot afuna wasi nya afu isabi tak misap tak ino maklari wis in wayari of 2 jari maar misschien over 5 jaar tak in ikandini oso negociëren isabito maar awel moest dit maar mijn versteerde collega's. Ja, je versteerde collega, maar hoe zit het ermee? Blijft het gewoon hierbij dat de maar je hebt een aantal man gewoon en of adesso tak we go door naar een proces voor bigeluku soort buschauffeur naar afgrond en dat is de tweede deel. Luku, maar tegen elke keer dus a registratie voor de buschauffeur. De ma bem de mi a registratie bem de ma bem giden en dona meneer chauffeur. Dus mino sap F1 tweede termijn ook kon per de man kan giden en door. Okay, dus mino wan tak sansa mino sabi dus if akong akomobriti maar if ano kon dan mi vind tak dat de man sano ko aan de beurt de ma best slow voor do a registratie want mi denk tak meneer chauffeur doan bumbo oproep en suma kan de na ala demand dat we do be giden en door. Dus wij buishouders hebben we moesten ook onze namen doorgeven aan de vicepresident. Dus wat een collega misa de inatrekker of meneer Vets, aan dat be geeft den door voor de bushouder. Dus de bushouder uno kiskari ete, maar we lukken dus we hebben briefelijk van de chauffeur kisa oproep. Ja, misschien kan de bushouder sa kisa oproep toe. Maar ik van mis doen ja zo mina no jari tap mine. Ik sabi toch. Mina afchi kondre maar mina no jari tap mine. Ja, maar ino dan bad mind eigenlijk na gewoon je wacht die rustig tranquilo. Ja, maar omdat lukken no mo tegi wala og web china voor og na versnel heb chun zo. Omdat die lukken no. Mi grandma leer me altijd roko kwa yusani no go ando wan artist singen. Isabito no go ando no go do trasan fkone isabito mina mo roko mo aksi efigi mi teki maar uno go danga bait man san want mi konshita ki na dat ekira kondre want isape mi komerk op atensa je protesteer atensa je da strati atensa je mek kondre je tak e regering apres of afas fa ye paraboto of a CP paraboto go no aboto okanti isabito dan ye shitak bakati di dai oso dan ma esen man kwayu man ebel you fugo taki wan pchi camera ma mi nenya go moni shori tak mi taken so me shweti ko misani isabito ala san sami abina shweti mi shweti isabito dus
Dus aan dat die... Mijn sap dus aan dat ik ben niet te koop toch. Ik van hellings altijd takken. Juist. Like van hellings takken, je bent niet te koop. Maar je nou echt, maar ook toete, je gaat naar vlam, je gaat naar flang. Dat heb ik zelf persoonlijk, heb ik dat gezien. Is dat je nooit no back down tak, te asan qua hit, dat je long wil de man. Is dat toch? Dus dat heb ik persoonlijk ook van jou meegemaakt. Maar hoe zit het, dus de aanbieding, je hoeft geen namen te noemen hoor. Maar de aanbieding sa Yubekisi, fa asdong, abe de biggie aanbieding, fa asan is dong precies. Ja, de aanbieding sa mi kisi na, mo fino een post voor roko, na overheid. Ja, tweede aanbieding bij de geldsbedrag. Ja. Na a derde one van taki, mi kan tak sa mi wani en mo kising. Dus laat me de rest zo aan de kant laten. Maar ik zeg van taki, ik ben een militair geweest. Ik kies een militaire opleiding. Isabi. En de man leert me altijd taki, 1 keer militair, altijd militair. Isabi toch. En ik kan gewoon naar feti. Isabi toch. Of ik kom de tak feti. Maar give me no feel me happy. Tak mis do na eindhalte. Dan de collega's me. Isabi toch. Dat ook kan doen de 20 man. Maar de 19 of 18 man is fuck up. Dat je waila voel. Dus mijn eigen, ik mijn conscience van o doe me. Isabi toch. En dan, dus alvast van mijn biggie doe toch. De man zegt, oh shit, hey, no boy, voor kan gaan Willy jongen. Willy doen aan zijn jongen. Want je gaat ook niet meer kunnen praten hoor. Ja. Je gaat ook niet meer kunnen praten. En somang, en jam amoni, somang eteki, maar alvast van de man ook kon, de man ik kon eruit, de man not teki, dus dan moet ik amoni, maar biggie tegen, maar zo, pa moet ik amoni, tak luku ja. Ja. Moet ik amoni, mo hoor me mo voor. Maar toen zie ik, hoor me voor wat ook opvallend. Ja. Dus moet tak bepaalde sani, maar isabi tak, like bijvoorbeeld, yo taki, maar if ama aba a krakti taki eseri kenesa, mi kan chara groep dis strati, voor por asani. Voor chara groep strati voor por asani, daarvoor gaat hij niet zorgen. Amo tanga taki, omdat ama nyantok, ama nyantok en mi otegi elok. Mi te asanos don bung, brada mi ogo sorry o. Mi no danga qu'est-ce sani de matak milon château. Milon no château omdat i no kon gim siksif negi tok. Lukut pit pe udet no de a huidige situatie in a bussector. Ja. We zijn 7 maanden nu na sebi mo ego tak ude achter. Tumu moni no mo we kisi. Maar mi ina a elfisa de ma hori mi drag a voorzitter op tak me kama go gifomu. Ishi, amatak ya inoman santum si wat ino kan pot ma presita para regering. Ja. Dat soort bond bij na juda pe dat pe me bigishik bana uitleg sa mi gisone taki. Yo man taki, ma fu pot euro kosrefi you know man omdat isap taki min aftegi moro yeshi saip say na kondre tok. Ja. En dat e foka her system in a kondre op. Ja, dat e klara a systeem in a kondre. Pakai you be de one of them maar ook toe saben de kom no tak you be haring, maar you be de je bent participeren na a protestactie voor 17 februari sabi lopen uit de hand. Juist. Isabi, baka 17 februari usabi tak de mantekwalo masroto. Juist. Dat na de mantekwantu masroto, pakito sroto, de masroto met matapa streets. Toch, we spreken het niet goed nee. wat zich heeft plaatsgevonden. Maar als we verder kijken, dat je Chilik nu een soort vrees kon. Toch, vooral bepaalde mensen van co-op, de activisten. Isabi, vind je dat iets goeds? Want je ziet bijvoorbeeld olieprijs op een de IBS op baka ondanks amoni a derde tranche voor IMF, maar iedereen is stil. Je weet toch, dus hoe kijk je uit naar zulke ontwikkelingen? Luku, dan utaka gedeelte voor de bussector, dan unotak busstory moro. Ja. Me otak le kwam chief kondre, me otak le kwam burger voor a kondre. Ja. Ja toch, en na mi recht, na jami kumbat tiberi. Ja. Juist. Luku, itaki, me ondersteun 17 februari. So true. Omdat mi na wan ching voor kondre. Mi na wan burger voor a kondre. Toch? En als we teruggaan naar beelden, toch?
van die mensen toen in de oppositiebanken zaten, die nu Suriname, die mensen die Suriname nu leiden, die zoveel hadden gezegd van dat ze dit niet zouden doen, waren op een soundtrack. Mevrouw Mangre, Ja. ze heeft gezegd, niemand moet aan ons democratisch recht komen. Als het niet goed gaat in een land, mogen wij protesteren. Dat heeft mevrouw Mangre gezegd. Een beeld dat nou een beeld voor Apenti. Toch? Dan me komt op die 17 februari. Ik ga liever mijn bijdrage. Reden waarom? If me ondersteun, si brano piki. Ja. Toch? If me ondersteun, ondersteun waar ik lid van ben op organic movement. Qua strati. Toch? Meneer meneer Hoogaard me go ondersteun. En dan die pakje te doen een oproep, me moest voor ondersteunen. Reden waarom? Dan me go ondersteun alle de protestactie toch. Ja. En zei de me go, die me go ondersteun de before protestactie, dat we taki ano be go bu in akondre of ane go bu in akondre, no so me no go protesteer. Uba mek regering kisi veel tak papa afas van je koersing ano boom. Dus dan mi op het passief van 10 februari dat go ondersteun. Ano ondersteun, go liever mi bijdrage die akondre. Ja. En niet ik alleen was daar van de organic movement. Maar ik nieuws was er, Yusuf bij de dape ook toe, Ja. Hellings was er, afvallig bij de dape. Ja toch? En die afvallig bij de dape, je isabi, en attacki, en migos don't tapa soundtrack. En dan me jere, pepakito etak aan volk tak, relax, pe me jere tapa veld. Aan een veld, aan grond dape tak, iedereen tak na sanf organic movement tak koru. De ma be wana hit. De maar hit. De man tak kan doen puntjes. Ja. Mi bigi jon po sakafa terug, waka go sia terug, mi tegi pakito. Taki man, volg je veiligheid. Broejaja. Luku je veiligheid, broejaja. De man bigi pus de boksuf tracé. Terug man. Bigi lolo. Ja. Want Allah isa de dape, ik de mano. Bijna de man push je pour va terug. Klap. Ik ben de panga camera toch. Bijna de man push je terug. Ja. Dat die atrek lolo. Dat de man storm go fes a hek. Papa, mi de 4 december 12 euro. Ja. Want dat eerste was sam merk moppen uit die na gebouw. A plengeleng no bigi ete. Ja. Wamalong kom op uit a die na gebouw. Na bababab meer. Hey ayo. Als je stak daar de boy de beweri. Ja. Dan komen we daar op het punt van jongeren toch. Nadat afvraag dat is stel me lek van allemaal consulo. Ja. Wel moet tegen no man no consulo. Omdat men wil niet meer vreedzaam gaan protesteren. De man doet sani. Ik praat het niet goed. Sassi van 10 jaar. Ja, wij hoeven niet ja. Want moet tegen eerlijk. Die misdoen bus ik gwa oso nog erbij nang bus mi gwa oso. Ja. Man. Probleem. Mi kinden naki. Mi tak emine bribi. Herneti minosribi. Alles kon gebeuren, hè? De waar we kan broeken, maar also tapadi dat die. Dus eigenlijk van alles kon gebeuren, hè? Mi man. We hebben afvrees. Mi ben je ref trangas. Ja. De ma vriend trangas kole kan fesi. Perika pe mo long we so alek we lek dape wan travail fado isap sa red mi. Mi be apwa blek heen kan imi baka saka. Dape mi ontdek tak mi sap ef par bobo maar mi ne mek reclama gi heen kan maar door a geprikkeld fu a isap de man dat apwa soort prikkeld zijn. Dus dat die me was mi fesi na gas da me fritak na dat jep mi no so. Mi be dede. Ifiri. Dus ik praat het niet goed. Het kan het kan anders gebeuren. Maar dit ga je krijgen if je disrespect je volk.
Yeah. Die show kisi if je play wakaman give you volk. Die show kisi if je na open or give you volk. Ja. Just do eta gewoon van dat ik ben gekozen 5 jaar, wie ze moeten wachten tot 2025. Mi man, dat ino be beloof af volk. Dezezelfde president heeft ons wakker gemaakt, heeft ons wakker geschud om de alert op een regering. Voor alle regering te regering sa ekong, om de alert, om de waakzaam. Ja. En maar dan hoe die je kon doen de afvolk de waakzaam naar je tapu wel liever kritiek, dan word je boos. Nou je zelf leren hoe nu toch. Dus ik praat het niet goed zoals 14 februari. Ik denk dat afvolk, niks nog zijn afvolk naar afvolk. Afvolk nu de motegi elok omdat die de man regering die soort de man autoriteit dat die if itaki wordt je thuis gezet. Ja. Dus laten we even eerlijk zijn. Dus maar ik heb nauwelijks een band, we kunnen nauwelijks eten. We lopen voor wat dopping. Ja. Toch? Maar 2022, dan we leren man die samen wel les. En we zijn al 3 jaartjes dat voor Christian nog zit eten ook toe. Misschien de fractieleider van deze refi, maar dan gaan we unoere echt wansani. Dus. Maar one man, one vote de. Ben je daarmee eens? Ik va ideja iwan stem tap yogi inaf guasara maka ideja para maribu ya stem tap amang. Klopt. Dat kan roko. Dat kan roko isabito. Dat kan roko. Dus waluku te sa echa ko want na wasan sa umus go gwenti na nge ook tuto want da ouda erselisi sa go stem bus so tuto. Ja. Dus mi hoop wel tak frauder no mi no hoop tak de ma frauder ina soort model. Ina soort model. Want isap tak te verkiezingen ko ade mij do alles daarop en daaraan. Maar fu kom baka taki say de desma sani mi denki taki desma desma pepe 3 jaar is ook ba. Desma obarikan taki 2025. Dan ga je duidelijk duidelijk. Want nasa na je tapa street takire eigenlijk as strafu kotik ba. Want no de alibi want to mong ete sa wo nyama kopi ete da u release. Isabi want volgend jaar is het al propaganda. Propaganda isabi eigenlijk ayari jagwek ba. Ayari jagwek ba oktober, november, december. Heb je ook zoiets van jere no de om te keer rustig nou unaf geprotesteer wacht die gewoon 25. Ondanks sama opa olieprijs, ondanks sama doe disi, ondanks sama doe dati. Ben je ook die mening toegedaan? Ik ben, luister die mening ben ik toegedaan, omdat ik vind van dat onder de leden van de vorige regering, olie op 50 cent, en alle straten van Suriname waren helemaal vol, isabito. En ik vind van dat, die er nog miluku wan video pe, wan chiboy, de wan toes, jongeren, me kwa video fu, pe omema obay wan chubi prati. Ja. Pe de ma bay tu chubi voor 250. Ja. Dus wan chubi bij de 125 2018 of 2014. Ja. Ik kan speak even snel. Bij de 2018 of 2014. Ja. Toch? Ik denk eerder 14. Dan if iluku no omen a chubi dat no de. Dan je shitak u fuck up go helemaal toch. En dan even kom je luko even snel is op de takim tak bonton zo de maar oké look en ja zo. Het was in 2014 29 augustus 2014 deel 2 chubi den boys keer. Ja. Is het toch? Toen dan je shitaki luko om een chubi no. En dan ube dat en dan if je aximitaki van taki if je actie no, okay. If je actie met taki van dan nang ala de olieprijs, men had ook gezegd toch van taki €40. Ja. €40. Dat klaar is, dat we poelen, we hadden €40 tegen 50, dat 50 ba. En meer tak a stabiel koers pam de na 70. 70 dat doro ina dat pogo. Ja. Pogo, dus moet ik elke keer mijn brada. Volk moet ik elke. Ik weet niet, maar moet ik elke keer mijn brada. Misschien keep choose zo niet die niet toe black magic. Op black magic ja, den je ook toe. Want dat is dat je hier vaak ook toe on the street staat. Ja, de man taya kondre want mane. Dus mijn vriend heeft strati no mane probeer futak next. Isa bresot sana tito. Ook toe de sanisa epsa ina kondre na sanisa no begwen tipsa ina kondre en de man taki te brudu efa dong furu
dat de man tak dat was aan no boom. Isabi ben jij die mening ook toegedaan? Tuurlijk, mogi wan tori. Ogri, hebi, fire, vloek, de man dat nanga doti de mij circuleren. Doti is in een systeem voor de man dat. A clean up not de in een systeem voor de man dat. Ja. Toch? Is je vaak kondre doti? Is je vaak kondre doti? A kondre doti morsu van zo. A kondre doti morsu fisti eitini. Ja. Te fayu want tak alasan in a kondre mus go boom. Go na tutli voor project. Ja. Mi go te kon red dape 2 wiki geleden. Efisha gracie. Is je onverwacht? Is je foto? Waterkant. Ja, mi man. Heilige weg, ino maar wat kan na heilige weg? Pissie uit. Ja. De olo. Na so hi de olo de. Maar we pa u ben pa wiki belast en sa dat chakongunu. Dat die actie mi taki. Te mi taki black magic de natori. Na 100. Smijt de. Trouwens, trouwens. Ja. A jeugd ook. A jeugd na kiri, no de. No de vrede barwan smap chere. A sociale controle no de moro. In uw programma, mine ko fight no a man sa tak in uw programma. Ja. Maar ik ben interview a heer. Pe aman taki, ama best doen een bus na school hier. Ja. Leerkracht na skoro je vrouw. Ja. Pe amas doen na bus. Poku mayere chef da sakate kala dranga saku nye. Ja. Ja. Amantaki uno na onderdeel fu. Mi man. Ieli bisrana no. Mi de bali de huma pala respect giu. Faf YouTube. Ja. De poku de dapetok. Faf de feestjes. De tourabus no de. Ja. Huh? Politieke partij schrijven organiseren feestjes dat betreft de mij draaien. Dat ik ook niet best maar als schuld. Ja. Nee toch, dus dat papier story dat hij. Mi ben wat tak aan braf mi dat pe even dat arki. No consult, no controle moro oli tapa fire. Ja. Want de bus voesa weer ook toe. En op splinter nieuw bus voetak naar bouwjaar 2023. Nap sa 30 jaar de bus dek ba dus talangan nga poku amusero nga ala de fila. Ja. Na poku if a poku no de mo tegi so falak. If a bus na poku de smay chef of ano jim no de. Ja. Mi sabi. Dus mi na tak ay maner na leti. Mano sora finga special kwa uno era bigi sora a finga go na demonstration say make a poku. Ja. Isabi toch? Dus zo'n pokoe radio schrijf ik draai. En nu de allemaal ik op YouTube. Ja, is een Facebook nu de allemaal. Plus dus if you de clip in Morocco klasse ook toe. If you tell me that this fuck a jeugd op, dan met dat you say. Ja. Isabi toch, maar onelijk ouders ook te hebben verantwoord voor wie is achting op disi, voor controle. Want moet je eerlijk. If me apa umap ching of me ap mi chin in oso, brada tanga 8 jaar me guini etere analog. Ja. Mi tak tanga 8 jaar analog. Mo guini, vooral if you na mi umap ching. Ja. Te you gwe buiten da pe you got set chuli bida mina barek fu koma solanga yenya mi so tunyang. Solanga me gibes money gwa skoro. Shosho, alok. Alok. Mi wana lock. No ko te mi tak papa. Of abalok. Maar papa usaba code. Na mi aba code. Ja. Isabi toch? Ja. Afrantoord dat umma aben. Maar nu de je gooi tante je tante zo laat is dat kind nog met bij aan niks voor die libeng. Pe. Isabi toch ai churu toch om hem sribig batok. Ja. Maar natuurlijk alasan ko kenki. Maar dat luku sei san nu de. Mi de stak juk zakken sa aben. En dus auroko sa jeugdzaken abif doe dat petok. Na die de man publiceert alasani. Maar is een hell of a job. Hey. Is een hell of a job. Na die alasani ko in de media maar jeugdzaken.
Nala die de man de geconfronteerd na boom boom rokoere. Ja. Klopt. Pe ala de voorlichtingen go. Kinderpolitie, jeugdinfo, ala de zijn dat kinderclubjes in de wijken. President, oké, dan moet ik namens Wanika, Lili dorp. San doe dat in Lili dorp. Niet is een speeltuin, niet is niks. A toekomst voor akondre sumane. Ja. Na jeugd. Na jeugd toch. Maar not in edugie a jeugd. Asa sa me shitak de man dis edugie a jeugd. Na vroegtijdig de mij stimuleer a jeugd van de man te groen en furu. Ja, ja. Nee. Dus de praktijken dat we gestolen, genomen, vermist. Ja. Asa dat maar. Wa ek te bunyu so taki. Ik kon met unu. Ook kon met a jeugd. Ano de. Es sukar. Kude elok. Ja, ja. Dus. A regering die simotegi creëren mijn brada. A regering die squad go in a richting voor a jeugd. Ja. Tak a jeugd moest trouwen sani met tegi elk. Mi vind dat juist in 3 jaar jaren. In 3 jaar no maluku pe a jeugd doro. Ja. De man taki matena ting abe dekba. Maar sa soru den in de 3 jaar disi. Je denkt aan 15 jaar, in 15 jaar de descendants in 3 jaar. Ja, ja. Nee, duidelijk Pakai. Want dat is een discussie, zou we horen open. Ja, tuurlijk. Een discussieavond op DP wat ik about eigenlijk een vorming. Want we nog op dat topic, maar ik wil toch iets aankaarten, omdat wat probleem de. Ja. Maar ik weet niet als het een probleem is. In Jamaica zeggen ze het is een cultuur. Ja. Dat na a dansie dan vast van de weri. Ja. Toch, die maken a pasa dans. Ja. Isabi en maar ook to a dirty song, want je kan dans dirty tapan. Wa bachata wa lokito am de one dirty song. Yes. Toch, dus dat is ook een discussie. Zou we chakon opgang, fuko lukutang mape asane gomes. Heeft Suriname, de man tak luku Suriname, a kabula se refina ma Surinaamse product en faye dansa kabula. Oké, arki is dat tak? Eigenlijk binnen we gewoon net tapu magi wan finwa ivo, finwa. Jamaica na Jamaica. Ja. Je chic batang na so Jamaica, de na so Jamaica tang. Ja. Vanaf we grokon. De mannen vanaf geboorte na so de ma voet, de worden ze opgevoed. Ja. Serana vanaf na tek over dat met tak baka na disi doen laat doen dat na serana mang. Ja. Na pasa be comfort Israna, na jo ko dans pasa. Da sayum du te yo dans pasa je Israna. Yo an we la clean dans fa pasa. Kabula be dansi. Maluku no. Fosi kabula be dek ba de ma be sing tuel moro morsu. Ja. Dat mi taki fosi amorsu singi wat eviere de. Dat be de lipo eviere de poku. Met tak halu de bikeja be slorda. Give a bitch a fire honey. Isabitok. Maar sabe de aklides drag. Langa epitok. Ja. Bigi ang kaki broek of die broek je si ala de naad. Plus mam enkel. Kies mam boto. Isabitok. Dus en als je sociale controle ben je toen der tijd. Je bent gewoon wel die chigi vrouw toch man. Dus a verschil dat in afzoeken vara. Suriname neemt eerder het negatieve over van het buitenland in plaats de man koester van tak no this boom of dat no boom. Look alleen nalek asan fu a sukuru tok. Die de man bigi soort in tram te nyama sukuru de man tramai kontra meme etron dragula walo so sani. Tefba man bigi nya sukuru jai longa so ski foto e broko sweti Yusefe bari kan tak van mij sweti so. Ja. Maar het werking. Fe you no sabi. You sab e acclimaat voor akondre dat man in balans. Ja. You sab e amananga afayason kan de asam megi te akouru. Maar is de nyamen mama wa euro. Ja. You de waweri. You sab it ook. Mina van strati mi sa seisa. Ja. Mi aan 2000 wa kamera. Mi want ik 50 personen bus. I don't know. Mi sab sametaki. Daarom te mi etaki mi sab precies over sametaki. Dus ik zeg we moeten toch qua opvoeding, qua de soort sani, vind ik dat pe umgop tjusona a oude systeem baka. Ja, umgop baka a sociale. Ordinair tumsino. Is te ordinair. En ik vind van dat die regering moest lukken een soort vast, een regering moest
luku fa demo kap denki, mino sap sumana a beheerder voor Facebook of sang, maar eigenlijk mi vind dat ik de man voor kondre, ben apwan taki voor asandis eigenlijk, samag nanga sano, maar luku mo giwan tori, luku no de te luku Facebook, de man is wan video e kono de page a umasma, e hoor wan badu, maar e pure onderbroeku, ala desan dat je chiwan trauma baka wan soort Hindustani, kom dat tak Hindustani site. Wan soort site, ja. Maar wan soort site, toch dat je zie, pe amananga afro ekis omgaan. Mino sap efficiënt, ade tapa buku. Ja. En bama je ziet dat op Facebook in Chinchi, ik ben moro fara. Ja. Dan dadelijk gewoon, je man luku seksfilm. Tapa Facebook, want je luku a seksfilm met doro. Ja. Maar is maar rapporteren dat je mij poering. Ja. Aten dat die, je kent wat in een telefoon. Download dat niet. Downloading. Dus, dan met dat wij ouders, we moeten even terug naar de tijd van sociale controle tap de want yogi lanti yogi, dit is schuld, maar mi vind dat wel de ching to voel tum si vrij no. Hoe net te verantwoord toe. Echt van moest te verantwoord toe. En a voorlichting moest komen bakken. Moest komen bakken. En dat kan ook komen door de economie, hè? Want in Amerika de ouds net daar ook voeren. Dus mijn up to baan, dus de chiwijden na ook. Maar als we verder gaan, zo zoetjes aan, we gaan naar Assolot, Pakai, want we hebben bijna maar 40 minuten. Ja. Pakai, hoe zie je de toekomst? Want nu heb je dus de grote politieke partijen, NDP, NPS, noem maar op, ABO, VHP. En dan heb je dus dan ook de kleine politieke partijen. En terwijl de kleine politieke partijen, dan kan je zeggen, ja, nou want masa wan kombiti. Isabi, maar je hebt want jong politieke partijen ook toen eigenlijk jongeren na ini. Isabi, hoe zie je deze verkiezingen, opkomende verkiezingen van Owaka, van Yushin Serefi? Wel, om eerlijk te zijn, ik ga je eerlijk zeggen, het is tijd voor de nieuwe generation. Het is echt tijd voor een nieuwe generatie. Maar vind je dat de jong, want eigenlijk je kan praten over een nieuwe generatie, maar bedoel je dat ding, want toen Ouruma moest spoeren de Ouruman disi of jongeren moest spoeren de Ouruman? Lukuno, de ouderen, alle ouderen jongen potasisi. Ja. Weet je wat? Oude politiek in ons kopa maar zo 1, 2, 3 potasisi, maar mi ote you oude politiek afadon afukba. Ja. Oude politiek is al bezig te vallen. Waarom zeg je dat? Je ziet een movement voor een jongere generatie toch. Je hebt daar een mevrouw Ashna Kanai, je hebt de heer Hellings, je hebt de heer Gentle, je hebt Maisha Nieuws, je hebt mevrouw Mali Cameron, je hebt de ene goede heer van Palu. Toast. Ja. Je hebt ook binnen Doe, Abi, A20, binnen de NDP ook. Isabi toch, dus alles de panya. En sami etaki, mi eshitaki, je hebt ook, je hebt wan young boy lop kwa you, mi lop arkamanda. Ja, ade di boy. Pamaning. Wacht even, konta pening. Ja, wist je wat etaki? Aboy. Pink. Jong boy. Pink. Ja. Je hebt de man dat hij ook toe, je hebt ook meneer Belfort. Isabi toch? Je hebt ook, hoe je deze meneer van Beb, Sabina, ja. Isabi toch? Je hebt een Melvin Boufadar, Isabi toch? Dus de man, dus dat met aki, uiteindelijk, de man, alle de man die zie, je hebt ometrane ook tussen minokari, Isabi, omdat hij, even begigo kari dat Tamara unokba. Alle de soort man die zie, toch, if de man is streven voor Surinaam contact van boom passie, dan a oude politiek wabi parkeer de man. Dan luku den Surinaam de jongman sande. Je hebt ambassadeur in a country, je hebt doctorandus, je hebt disi, je hebt dati. Pota oude politiek nou aan say, toch, mek de man de tapa tribune, mek de jong boy lo ma spits, isabi, eventueel wan san no go boom, isabi, altijd rustig de. Isabi toch we go in a pauze tweede helft, we go baka, daar in a pauze, je sorry maar tak, ik kan skopa bal zo of zo. Maar isabi toch? Maar ik ga je eerlijk zeggen, Surinaam op een nieuwe generatie van hoe doen. De eerlijk gezegd, if Uwani, tak Surinaam moest komen, dan
een nieuwe regering zijn nooit nog aan de macht. Waar regering zako aan de macht, altijd offer die dag voor de regering. De NDP heeft gezegd abosroto VAP, de VAP heeft gezegd abosroto NDP. Suma sroto suma. No, asma. De mij verdedigen de schrijfito. De president, de huidige president heeft bijna een hele dag gesproken met de vorige president. Maar toen ben ik ook campagne ting. Hoe ben je lekker? Hey! Chano sroto nu. Hey, die zo sroto nu. Dat is sroto nu. Want die had dat gezegd. Maar hij komt op uitvoering. Daarna afvolk. Maar daarom is een soort afvolk ook toe. Vooral de jongeren. Dat je stem tegen kon. De mo kon een iPhone tapu, de mo kon een money tapu. Nee tapu wel. Stem, no kon stem moro nanga tak ilop disi ilop dati. Stem gi you saka. Stem gi you toekomst. Stem gi you orudei. Stem gi you chiu gram chiu tro afop ching. Zo kon. Want je rek ba olifeni. En lukufa a natuur tof. Nooit a regering die zo fena olie disi. Ote de matak a olie ook 2028. Daarom na een nieuw vers generatie sa ook kon Yoshi. Maar Actueel moest de na a volk. No mek no man kokoru tak na oude politiek om aan draaien kon jare. Never. A oude politiek sa edu na een nieuwe generatie te de man shit ak ima opo kon sa de mo sukuf trapiu. So fino doro peum doro tak inop nak de man puru. Maar mi otegi mi abribi. Taki Afrikaan disi toch wel afas van de man die stiri a kondre eerlijk gezegd de mij op passie gitraman. Ja. En dus ik zou zeggen oude man spanverkiezing. Ja. Maar ik zeg het weer om de voorzichtig. Men ook kon aan beloftes, money, disi en moet je gewoon aan Suriname. Wie sa de mij gunu teki. Wie is na jari de mij wie is na oso de mij wie im teki. I aprechnen tapu in pura wis was aan saka manier dat die demandat nou. Want plotseling walosan odu, plotseling walosan odu. Maar zo is het altijd geweest in Suriname dat voor we naar de stembus zullen gaan dat men gaat werken voor land en volk. Dan die andere jaren dat scheten we. En zo kunnen we niet verder gaan. Ik denk op Komoro en die takik van takik op Komoro kotak aan jeugd. Isabito omdat jeugd moet takanga you. No mix masan beginai ai, mo tap nanga dis. No mix masan beginai ai. Roko kayu sani struggle. Omdat mo tegi eerlijk. Nanga roko money nanga struggle money. Eerlijk gezegd, mi doro pe mim doro. Mi no doro ete pe mim doro. Maar mi kan tak mi na wa eigen baas misrefi. Me verdien mi egi money. No mek man kori tak Potengu na awagi dape of. Cool ekutek desan dati no. No, omdat taben autocontact, te de man naka gremi taputok na you wang, you ma you pasuma, of te de me dansa nga kisi, na ima uwe bari, de mo baranga ima dape, ma, ja, te ima gwa oso baka 6 euro ta beri, im lukutak, is niemand daar met mama na you chinsa, you pa, dus u focus, u no nya u srefi, u vergeef u srefi, en mi bon taki, u roko, da was je tak umdoro. Stranang, sami wan tegunu, be safe. De toelaste jaren zei kon ja zo. Zijn ook contact passie voor lauwen. Maar ik zeg, neem alles wat je kan nemen. Isabi toch? Maar weet wat je doet. En moet je boskoppen ook doen. Alle dingen. Man, ze op demo voor liever een bijdrage. Want ze liever kritiek. Tap a juiste fasie. Voorzichtig. Usap sa wenyang. Usap sa wedering. Te we in de vergadering. Nanga de miti. Gotaki want. I voorkomt langa en daarmee gaan we het afsluiten. We waren hier in gesprek met de heer Pakai. En altijd sana origineel neemfie. Mina Wendel Willy. Wendel Willy. Ik na Willy. Willy, oké. Maar aan jou toch niet, want die berichten tak eigenlijk aan ons Frans. Nou Frans niet toch Willy. Ja, opa bij de Fransie toch, dus mina Frans familie na mi abito Willy toch. Ja. Ja toch mina Willy Saint Lucia, mi opa dape. So fara. Mi mana Willy na.
na wasanga wan brada mi mabete dus. Dus daar kan je me de soja want de mij tak te de mas dolu kumina le kwa Fransman me doen wat a Fransman broeder die na. Ja. Is dat niet toch? Ja, nee, duidelijk. Zo hadden we het gesprek hier. We hebben gesproken over eigenlijk als start voor Willy, maar dus dan ook over de situatie in de country. Alston Sarayong is signing out en ik zou zeggen blijf ons volgen, subscribe en until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, we go look na Culturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de van strati buntu. Unde baniu, sa def arki na nieuws. Culturu nieuws, pas de van strati buntu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu want I guess that I go, be korosi na ngale take blow, yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esi ja no wolo, be te dry de ne juki anga dollar, when I go follow. Culturu TV, be anyu sunele. Diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi, no. We go aksa for luck if the loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Bied kwadoro misgat, want je weet dat. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, prividese. Culturu TV, be anyu sunele. Culturu TV, prividese. Ranam saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, why begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ai kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijst dwing. Dat hoe ka verwijsting. Kon a beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat mek wet a mita volk voor de ta eisting. Want hoe power ik kom a voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Go look
kupci nieuws. Culturu nieuws. Paste fa strati buntu. Ude baniu. Sadef arki na nieuws. Culturu nieuws. Paste fa strati buntu.